Goeie. Goedendag. Wat ben je aan dan? Nou, van alles. De hinders met eruit. Aha. Dus ik zou die oren nog even het hamster omdwaan en dan komen ze eraan. En dan hoop ik dat die oorster van mij het spul een beetje zien hoort. Oh. Dan kennen ze er even uit, hè? Juist. Ik zou ze deze kant uit jaaien, hè? Oh, dus zullen wij hier dan gewoon het even afwachten? ik hier net staan. Nee, precies. Ja? Maar ze komen gewoon wat tot de Ze voordeur. komen hier langs hier en dan met ze mijn bochtje. Maar dat weten ze wel, hoop ik. Een hele toer. Ja, kom. Het is weer gaat weer op red. Ja. De jonge hiesjes, hè? Aha. Dus ja. Dus altijd even een afwachtje, hè? Ja, gewoon prima. De kat leeft nog.